Jawel, jawel. Het is 7:30 en weliswaar niet op maandag, maar op een donderdag. Dat komt omdat ik een speciale gast heb en die wilde ook graag op donderdag. En ik denk, nou, dat is prima. Dan doen we gewoon 2 livestreams deze week. Zolang je niet cross the streams doet, is dat helemaal niet erg. Want dat hebben we van Ghostbusters geleerd, dat dat niet mag. Ik ga even kijken of we daadwerkelijk ook on live zijn. Want ik kijk dan altijd eventjes op mijn debiele telefoon of ik mezelf dan terugzie. Het is ook handig. Het is jammer dat het 30 seconden vertraging heeft, want anders kun je ook heel makkelijk op die manier je tanden poetsen als je geen spiegel hebt. Maar dat even terzijde. Like de stream alvast. En abonneer je nog even op mijn kanaal als je dat nog niet gedaan hebt. Voordat ik mijn gast aan jullie introduceer, gaan we gewoon eerst eens kijken wat zij allemaal voor moois gemaakt heeft. Want ik heb namelijk vandaag een kunstenaar, Melissa Haley. En Holly moet ik zeggen. Ik zeg altijd Haley, maar ik weet niet, het komt door die komeet. Maar daar gaan we het zo meteen wel over hebben. We gaan heel even kijken op haar Instagram wat ze allemaal voor moois heeft gemaakt. Want ze maakt goed gebruik van Instagram. En dan kunnen we een beetje van het werk zien. En ondertussen kunnen de mensen dan een beetje binnendruppelen op het YouTube kanaal. En je mag vragen stellen ook, zoals altijd. Zet dan eventjes in hoofdletters het woord vraag ervoor. En dan is het wat makkelijker te onderscheiden als er heel veel mensen in de chat zijn. We zien een paar hele mooie vogelillustraties. En de Blackbird Hero, dat is natuurlijk, wat is het ook weer, de Blackbird in het Nederlands? Nou, dat ga ik ook zo meteen even vragen. En het zijn hele leuke. Ik heb Melissa uitgenodigd, want we kennen elkaar al een tijdje. En ik kwam haar naam af en toe tegen in oude Junior Press comics. Dat vind ik heel erg leuk. En ik vind dat ze heel mooi werk maakt. En ik vind, als mensen mooi werk maken, dan moet je dat laten zien. Zo simpel is het. Nou, we zien vooral heel veel dezelfde vogel die in verschillende stadia zet ze dingen online. Kijk, hier hebben we ook nog. Dit is dan de beste 12, denk ik, of de beste 9 die je dan kunt zien die populair waren op Instagram. En we gaan zo meteen nog wel eventjes naar haar site ook kijken. Ja, de muis die werkt niet helemaal mee vandaag. Dat is wel gek bij mijn natuurthema, maar goed, dat even terzijde. Ik gooi Melissa er gewoon in. Melissa, goedenavond. Goedenavond. Welkom. Dankjewel. Zeg, hoe gaat het met jou? Stel jezelf even voor aan de kijkers thuis, als je wil. Nou, ik ben dus inderdaad Melissa Halley, niet Haley. Mm. Ja, groot stripliefhebber. Ook veel gewerkt in de stripboekenbusiness. Nu werk ik bij Van Beek Art Supplies. En nou ja, als hoofd, weekindeling, dagindeling, maak ik dingen. En daar heb je al een hoop van laten zien. Dus. Ja, ik dacht, laten we gelijk goed beginnen. Hé, hey, maar in de stripwereld gewerkt ook, vertel. Nou ja, even kijken. Mijn eerste baan was bij Het Raadsel. Dat was de stripdistributeur van Nederland. Ja, ze zijn al een tijd failliet, maar dat was... Was niet jouw schuld? Nee. Even voor de duidelijkheid. Ik heb er niks mee te maken. ja, van Hansje Joustra, die ook Oog en Blik deed en Scratch Comics. En nu nou ja, is hij weer doorverhuisd naar andere stripboeken dingen. Ja, en ik heb ook nog een paar jaar bij Beeldverhaal Amsterdam gewerkt. Ja, dus, bij Jeanette. Ja. Altijd pret bij Jeanette. Voor sommigen. Ja. Ja, en je bent ook een groot stripliefhebber natuurlijk. Yes, zeker. En daar gaan we het vandaag ook over hebben. Maar wat ik leuk vond, ik heb je biootje ook weer even gelezen. En er staat dat je eigenlijk al heel jong wist dat je kunstenaar wilde worden. Ja. Hoe kwam je eigenlijk tot dat besluit? Nou ja, heel jong weten dat je kunstenaar wil worden, dat lag ietsje anders. Het was meer dat ik van jongs af aan heel erg van tekenen hield. Mijn moeder tekende ook, mijn grootvader, dat is dan de vader van mijn vader, die schilderde ook. Dus het zat gewoon een beetje in de familie, het werd gewaardeerd. Dus ik hoefde niet mensen te overtuigen dat ik dat wilde doen of zo. Dat was gewoon het ding wat ik het liefste deed. En dus ik wist gewoon dat ik daar als ik groot was, dat ik daarmee door wilde gaan. Mm-hmm. Dat dan kunstenaar heette, daar had ik geen idee van. En ik weet nog wel dat op een gegeven moment kreeg Taechung King, die had een prijs gekregen of iets. Ik was te klein om, ik weet niet meer precies wat het was.
Maar hij was in ieder geval op tv en een klein item was er over hem. En dan liet je een beetje zien hoe zijn dag eruit zag en zo. En ik vond zijn illustraties al geweldig. En toen zag ik dat en ik had echt zo, wauw, dat wil ik! Dus ja, nou ja, goed, ik ben nog geen illustrator, echt boekenillustrator geworden. Maar ja, wel altijd met de tekenspullen in de weer. Ja, ja precies. Ik zie dat Roderick Salman heeft het probleem opgelost van de Blackbird. Dat is inderdaad een merel, inderdaad. Dankjewel, Roderick. Ja, ik was het even vergeten. En goedenavond. Ik laat eventjes wat mensen zien. Hey Johan, leuk dat je er ook weer bij bent. En Taco, hey, goedenavond. Ja, leuk. Hey, de natuur is eigenlijk wel je belangrijkste en grootste inspiratiebron als ik naar je werk kijk. Wat fascineert je daar zo aan? Vertel eens. Nou ja, dat is deels een beetje een lastig onderwerp, omdat ik het ook, het is soms een beetje lastig om het uit te leggen zonder dat het een negatieve betekenis krijgt. Ik heb altijd van de natuur gehouden. Mijn opa nam me altijd mee het bos in en fietsen en dan zo van, hoor je dat en kijk daar, weet je wel, dat soort dingen. Veel naar artes gegaan. Maar op een bepaald moment, ik ben andere dingen gaan doen. Ik heb me ook in dans en weet ik veel wat, heb ik me door laten inspireren. Dankjewel Marvin. en op een bepaald moment, een aantal jaar geleden, is mijn moeder plotseling overleden. Mm-hmm. En ik ben eigenlijk gewoon om weer tot rust te komen, ben ik heel veel gaan wandelen. En ik merkte dat ik tijdens die wandelingen eigenlijk gewoon, het klinkt een beetje zwaar, maar mezelf terugvond. En dus ook een enorme verbondenheid voelde met de wereld om mij heen. En dan met name de natuurlijke wereld en niet per se de mensen erin. Maar gewoon dat je echt deel voelt van die grootsheid van wat deze wereld is. En in plaats van dat ik me daardoor dus een beetje dat ik daar heel erg van onder de indruk was in de zin van hoe al die grootste dingen. Weet je wel, wat mensen wel eens hebben van als ze naar het heelal kijken van, oh, we zijn zulke kleine dingetjes en wat stellen we nou eigenlijk voor? Had ik juist zoiets van, ja, ik ben één klein dingetje wat daar deel uit van maakt en hoe geweldig is dat? Dus dat is eigenlijk een beetje de oorzaak waardoor ik er nu heel erg mee bezig ben. Ja, ja, maar het is ook wel, je vertelde net over je moeder, ook de dood speelt ook wel een rol in je werk. Veel dode vogels heb je wel getekend. Nu wat minder heb ik het idee, maar er was wel een periode dat je vooral, als je iets doods tegenkwam, dat je dat juist vastlegde. Of vergis ik me daarin? Nou ja, het ligt er natuurlijk ook een beetje aan hoeveel ik tegenkom. Ja. Er zit nog ergens op, vrij recent zit er nog wel een dode koolmees op mijn Instagram. Het hoort er ook bij. Want dat is dus een van de realisaties die ik had daar tijdens mijn wandelingen. Mm-hmm. Dat ik zoiets had van het is een beetje heel erg Lion King, maar de circle of life, weet je, de dood hoort er ook bij. Je kan wel heel erg zwaar daarover doen, maar de dood hoort er ook bij en uit de dood komt ook weer leven. Dus het is echt een cirkel. En dat begeert me heel erg. En Marvin die vertelt ons, nou dat is spijtig om te horen Marvin, dat de scheiding heeft plaatsgevonden. Maar ik snap wel dat wandelen, iets wat ik heel erg gemist heb in coronatijdperk, is wandelen. Want ik doe 50% van mijn schrijfwerk doe ik wandelend. En dat besefte ik pas nu, want ik heel veel dingen dokter ik uit. Problemen met schrijven en onderbewust eigenlijk. Als ik gewoon door het park hier loop of weet ik van waar. En kijk naar wolkjes en heel erg kartollen op een bankje zitten te kijken naar wat er om me heen gebeurt of zo. En dat miste ik opeens. En opeens ging het schrijven niet meer. Of een stuk moeilijker en trager. En, dus je trekt er nog heel veel eigenlijk
op uit ook nog steeds, hè? Volgens mij. Als ik naar je werk kijk, dan ik zie ook dat op het foto's voorbij komen, dat je af en toe ook een veer vindt en zo. En hoe vaak wandel je en waar wandel je dan? Niet wat we nou gelijk allemaal achter je aan gaan rennen, maar... ik woon niet heel ver weg van het Amsterdamse bos. Dus dan ga ik meestal 's ochtends stap ik dan om 9:00 op de fiets. Dan is het 10 minuutjes fietsen en dan ben ik in het bos. En dan wandel ik daar een uurtje rond. En dus, soms vind je hele leuke dingen. Zoals uilenveren, van alles en nog wat. Ja, mensen, jullie mogen trouwens ook vragen aan Melissa stellen. Dat mag allemaal gewoon tussendoor op deze nerdy show. En vergeet niet de vlog, de stream ook even te liken. Dat vinden we altijd leuk. We zijn er, het klinkt altijd een beetje van, ik wil geliked worden. Maar ik wil ook gewoon geliked worden. Dat is heel belangrijk voor Instagram. Ja, kom op met die duimpjes. Weet je wel, thumbs up. Wat vind je eigenlijk het fijnste aan tekenen en schilderen? Sowieso heb ik gemerkt dat als ik het niet doe, word ik een heel naar persoon. Oh, oké. Ik word dan heel chagrijnig. En dus het is wel echt iets wat ik gewoon moet doen. Anders ben ik onplezierig in de omgang. En voor mij is het wel altijd een ding geweest om dingen te verwerken of iets. Ik ben bijvoorbeeld als klein kind ben ik veel gepest, ook wel later. Dus ik voelde me gewoon best alleen. En om dingen toch kwijt te kunnen, deed ik dat op papier. Ja. En ook toen mijn moeder dus overleed, heb ik heel veel zitten tekenen. In de eerste periode kon ik het niet. Daarna wel. En dan was het eigenlijk bijna een soort van meditatie. Je bent dan alleen maar bezig met wat er op het papier gebeurt. Niet meer met alle piekerdingen en weet ik veel wat. Want daar is dan geen ruimte voor. Dus dat is heel fijn. En daarnaast heb ik ook gemerkt dat het voor mij een manier van communiceren is. Ik bedoel, jij schrijft. Dat is natuurlijk ook communiceren. Ik doe het met beelden. Dus En ik doe het af en toe met vlogs dan. Ik vind het wel fijn. De leukste vlogs die ontstaan gewoon doordat ik denk van... Oh, dat is een leuk voorwerp. Ik zet de camera aan en dan ontstaat er een verhaal, zeg maar. Dat gebeurt geregeld. We kregen een leuke vraag binnen van Marvin... Even kijken, Marvin, daar ben je. Heb je plannen voor een eigen strip of een illustratieboek? Strip niet. Vroeger heb ik natuurlijk, als kind heb ik wel met dat soort ideeën gespeeld. Maar ik heb gemerkt dat ik het eigenlijk heel saai vind om... op die manier een verhaal te vertellen. Dat klinkt een beetje als vloek in de kerk natuurlijk. Maar je moet constant hetzelfde tekenen als je een verhaal aan het vertellen bent. Je kan niet van de hak op de tak. Ja, het moet duidelijk zijn. Dus dat lijkt me een beetje saaiig. Dus ik heb in ieder geval tot op heden niet een manier gevonden waarop ik dat wel leuk zou vinden. En een boek... ik ben op een bepaald moment wel begonnen met een soort van tekendagboekje bijhouden van mijn bezoekjes aan het Amsterdamse bos. Mm-hmm. En dat is dan een tekening met een beetje tekst erbij. En de eerste, het was bijna bij de eerste of tweede pagina dat ik dat op Instagram plaatste. Dat mensen zo zeiden, oh, ga je een boek maken? En toen had ik zoiets van, joh. Ho, ho. Dat. Het is natuurlijk wel een leuk idee. Dus ik heb op het moment helaas even geen tijd om dat goed bij te houden, omdat ik ook voor exposities bezig ben. Ik wil er absoluut mee verder en wellicht dat inderdaad een boekje wordt. Ja. Ja. Ik zie trouwens wel dat je bent iets naar voren gaan zitten, dus de lamp die we net zo strategisch hebben neergezet. Dit is niet de lamp. Dit is nu die zon waar ik het eerder over had. Die nu wel naar binnen schijnt. Ja, ik snap hem. Die gaat er zelf alweer weg. Maak je geen zorgen. Ja. Dat is allemaal prima. Nee, dat is allemaal goed. Hey, wat zijn je favoriete materialen om mee te werken? Op dit moment is dat aquarel.
Ja, daar maak ik wat uitgebreider, groter werk mee. En ik maak ook linosnedes. Dus dan maak je een tekening op linoleum en ga je dat helemaal uitsnijden en dan afdrukken. Ik ben nu met deze bezig. Ja, maak je helemaal groot eventjes. Oh, wat goed. Dus een specht. Dus je kan het misschien een beetje zien van de zijkant. Dat dit is dan, dat witte, dat is allemaal zo eruit gehakt. Ja, ja. En het zwarte blijft staan. En dan wordt het zoiets als wat achter me hangt. Leuk. Dus. Heel leuk. En dankjewel. Hoe zet jij jezelf als kunstenaar in de markt? Want tegenwoordig hebben we natuurlijk allerlei middelen die je wel of niet kunt gebruiken. Tegenwoordig, volgens de VVD, ben je een ZZP'er als kunstenaar. Dus een zelfstandige zonder penseel of whatever that means. en dat soort shizzle. En je hebt natuurlijk een Instagram-account. Dus vertel, hoe zet jij jezelf als kunstenaar in de markt? Of doe je dat eigenlijk niet bewust? Ik ben er wel steeds bewuster mee bezig. Ik heb laatst ook een cursus gedaan die daar een beetje mee bezig gaat. Hoe je dat het beste kan aanpakken en zo. Maar ik bedoel, dat was een spoedcursus van 12 weken. En dus ik heb eigenlijk nog weinig in de praktijk echt kunnen brengen. Inderdaad. Kijk, in het verleden maakte ik ook ander werk. Ik heb wel gewoon een opleiding gedaan. Ik heb een tekendocentenopleiding gedaan. Die toen nog heel erg toch wel kunstacademie was. Nu is het echt puur docentschap. Mm. Dus ik ben wel met het idee afgestudeerd van, oh, maar ik ga de kunst in en ik ga in galeries hangen en dit en dat. En dat is op zich ook wel gelukt. Tot 2008. Toen was de crisis en heel veel, juist kleinere galeries, die zijn allemaal failliet gegaan, verdwenen. En ik zie nu die opmerking van Marvin. Ja, ik gooi hem er even tussendoor. Laat je vooral niet afleiden door al die chats. Maar is wel leuk. Dus een hoop galeries zijn verdwenen en andere galeries die hebben dan sowieso van, maar ik ga me wel echt richten op de mensen waarvan ik zeker weet dat ik goed verkoop, weet je wel. En dat snap ik ook wel. Maar dan heb je minder ruimte voor dingen. Dus gelukkig is daar dan de social media. Dus ik doe wat ik kan op Instagram, op Facebook. En dat is eigenlijk wat ik daar doe. Helpt dat? Absoluut. Er zijn toch wel gewoon verkopen die ik bijvoorbeeld aan iemand heb gedaan die ik niet ken via de social media. Dus ja. En doe je dan ook, dit schilderijtje is af, kost zoveel, of vraag je mijn DM hoe je het kunt bestellen, zoiets, of doe je dat nog niet? Ik liet net die vogel zien waar ik mee bezig ben, de grote bonte specht. Dat is een serie, dat wordt een serie van 12. En bij de eerste, dat was een winterkoning, heb ik eigenlijk meteen gezegd van, het is een druk, het is een handgedrukt ding, dus je kunt er meerdere maken, het zijn er 30. En ze kosten zo en zoveel, dat heb ik er meteen opgezet. Goed. Ja, want heel veel mensen doen een beetje raadselachtig over wat iets kost. En soms werkt dat juist tegen je, omdat mensen dan denken van, oh jee, het zal wel heel duur zijn, weet je wel. En soms is dat ook gewoon helemaal niet zo. Nee, precies. En je verkoopt ook kaarten, weet ik, en zo. Dus mensen kunnen ook op een heel laagdrempelig niveau kunnen ze je werk verspreiden en aanschaffen. Laten we gewoon ook even naar je portfolio kijken, nu we hier toch zijn. Ja. En want je hebt een leuke website ook. Nou, er staan wat beelden hier. Wie is die dame rechtsonder eigenlijk? Laten we eens bij portretten kijken. Het staat erbij volgens mij. Staat het erbij, ja? Oh, Caries van Houten, ja. Ach, ja, toch wel. Ik dacht, is het nou Caries of niet? Maar had je die ook dan geposeerd voor je? Nee. Van een fotootje. Oké. Nou ja. Ja, en dat was meer eigenlijk spelen. En dit is de zoon van vrienden van me. Dit is de zoon van vrienden van me. Ja, ja. Dat is mijn broer.
Alwin, ja, dat klopt, want hij heeft dezelfde achternaam. Dus dat kan geen toeval zijn. En dat is je moeder, wat mooi. Ja, een portret van je moeder. Even kijken hoor, of ik nou niet gelijk naar Facebook ga. Nee, dat scheelt weer een slok om mijn borrel. We hebben hier de shop. Yep. Mensen, gaan vooral ook even kijken, want je kunt ook allerlei dingen aanschaffen bij Melissa. Voel je niet verplicht natuurlijk, maar ga gewoon maar even kijken of er wat voor je tussen zit. Of misschien leuk voor je moeder of voor iemand anders. Dat je zegt van, hey, juist in deze tijd van corona, wanneer we elkaar niet kunnen zien, doet een kaartje, doet wonderen en andere dingen of een print. En we hebben nog, en je geeft ook workshops, hè? Dat vind ik ook heel leuk. Ja, alleen natuurlijk nu dit jaar is dat een beetje in de soep gelopen. Goh, hoe kan dat nou? Ja, heel gek is dat. Dus ik was eigenlijk vorig jaar net begonnen. Oktober, november heb ik cursussen gegeven. Dus ik was al helemaal van plan van, nou ja, januari even niet. Dan is iedereen aan het bijkomen van de feestdagen. En dan hoppa, februari weer beginnen. Nou, toen had ik een beetje pech op werk. Nou, dat is weer goed gekomen. En dus ik dacht van, nou, daarna dan? Hoppa, corona. Ja, het zit je niet mee wat dat betreft. Ja, goed, dat heeft iedereen natuurlijk, hè. Maar ja, dat snap ik. Maar wat geef je normaal gesproken? Geef je dan schilderlessen of geef je portret? Hoe teken je een portret? Of hoe moet ik dat voor me zien? Nou, de lessen die ik tot nu toe heb opgezet, dat waren allemaal dus die linoleumlessen. Dus dan had ik hier een groepje van maximaal 5 mensen. Mm-hmm. En dan gingen we gewoon iets leuks gutsen. Ik had in oktober had ik thema Halloween. Herfst Halloween. Ja, ik weet het. Ja, daar ben ik dol op, dat weet je. Uh-huh. Dus en het bleek inderdaad een gewild thema. Dus mensen waren helemaal in de sfeer. En Mee de Jong die heeft ook meegedaan. Dat was wel heel leuk. Ja, daar heb ik foto's van gezien. Volgens mij had je dat op je Insta staan of zo? Of, Ja, leuk. Dus, ze heeft het zelf ook gepost. Van, kijk, dit heb ik bij Melissa gedaan. Blablabla. Dus, Ja, leuk. En ben je nou eigenlijk ook, je bent ook wel een Halloween-fan, toch? Ja, absoluut. Ja, al een beetje niet echt horror, maar meer een beetje gothic dingen. Ja, absoluut. Gothic en Tim Burton-achtige horror, zeg maar. Een beetje, Tim Burton is niet echt horror, maar het is wel een beetje horror, maar het is meer... Ja, sorry, ik weet niet wat ik noem het altijd Burton-esque, omdat ik gewoon geen ander woord kan vinden ervoor. Ja, zou jij het omschrijven? Ja, nou ja, inderdaad toch een beetje gothic. Ik bedoel, zelf loopt hij er ook bij als een halve vogelverschrikker in het zwart. Dus ja, toch? Ja, precies. Ja, hij heeft inderdaad wel een kapsel waar zo'n vogel in kan nesten, zo'n blackbird. We hebben een vraag van Juriaan. Wie zijn je voorbeelden? Erik Borsoek, die ken ik niet, maar... Nee, ik ken hem helaas ook niet. En ik moet sowieso zeggen dat ik erg slecht in namen ben. Maar gaat dat dan... Ja, nou ja, dan gaat het natuurlijk over mijn werk. Mijn voorbeelden. Ik heb niet echt voorbeelden als in van... Zo wil ik het ook doen. Mijn voorbeelden zitten toch voornamelijk in een beetje het symbolisme. Ik zit nu even naar mijn boekenkast te kijken. Wat schittert mij allemaal toe? Nou ja, ik heb heel wat boeken van Klimt. Egon Schiele vind ik erg mooi. Mm. Maar het betekent niet dat mijn werk daarop op lijkt natuurlijk. Dat hoeft helemaal niet. Nee, je bent ook geen copycat. Maar het kan wel zijn dat je een keer naar een Schiele kijkt en dat je dan zin hebt om een mens te tekenen of iets. Of toch? Of iets. Ik ken Schiele niet heel goed, behalve dan dat, Bill Sienkiewicz, moet ik het goed zeggen, die heb ik 2 jaar geleden geïnterviewd, die kwam naar Nederland, dat is een Amerikaanse stripmaker die geschilderde comics maakte, heel expressief, en die had een paar Spider-Man covers gedaan, en die waren after Schiele. En als kind dacht ik, who the fuck is Schiele? Weet je wel? Het zijn echt de raarste comic covers die je ooit kunt voorstellen. Het was ook wel extreem raar. Nou goed, je kent de stijl van Schiele om dan opeens een Marvel comic met zo'n cover te hebben. Ja, dat kan ik me voorstellen. Ja,
Dus ik ga Bill ga ik interviewen. Dus ik denk, ik neem die cover mee van die Egon Schiele. Want ik zoek altijd naar een soort ijsbreker als ik Amerikanen interview of buitenlandse stripmakers zoveel mogelijk. Ja. En ik denk, nou, die cover herkent hij nog wel. Hè? Hij kon zich nog herinneren waar en hoe hij dat ding gemaakt had. En, nice. Nou, dat was wel leuk, was dat. Sketsvlogger is erbij. Hey, Sketsvlogger, een maatje van je is striptekenaar. Hij tekende altijd ergens oorlog, de oorlog in Roeselare. Oké. Okay. Maar wie is, hoe heet die dan, die stripmaker? Want daar zijn we natuurlijk wel benieuwd naar, wie dat dan is. Niet dat ik, ja, dat ben ik wel benieuwd naar. Wat ik leuk vind, je bent ook een groot striplezer. Ja. Zijn er bepaalde titels die je mensen nu gewoon zou aanraden? En je hebt natuurlijk strips verkocht jarenlang, eigenlijk. Dus je hebt... Is dat een moeilijke vraag? Want je had wel wat klaar liggen, toch, dacht ik, voor ons, om te laten zien. Nou ja, dat was meer inderdaad een beetje om te illustreren hoe het allemaal bij mij, hoe het bij mij is begonnen. Nou, maar, doen we dat. Ja, want anders had ik echt mijn hele boekenkast moeten plunderen. En die staat dus niet op de plek waar ik nu ben. Nee. Dus, dat is een beetje onhandig. Maar ja, ik moet zeggen dat het de laatste tijd... Ik ben nu heel erg gewoon met mijn kunst ook bezig om dingen te maken... En ik had die cursus, dus dat gebeurde dan in de avonduren. Dus lezen is er niet heel erg van gekomen de laatste tijd. Dus dus echt iets aanraden. De laatste strip die ik, of ja, de laatste graphic novel eigenlijk die ik heb gelezen. Dat Don de God. Deze, ja. Ah, dus, heb ik niet gelezen. Vertel. Nou ja, ik hou heel erg ook van mythologie, Noorse mythologie, Griekse mythologie. En de grap is dus ook dat mijn eerste liefde voor specifiek comics ook met de mythologie te maken heeft. Maar dit gaat dus over een jonge sater die de godin Artemis... heeft dwars gezeten door achter een van haar nymfen aan te gaan en daar snode plannen mee te hebben. En dan wordt hij gestraft. Hij kan niet meer... Hij woont in de gewone mensenwereld en kan daar niet meer weg. En nou ja, gaandeweg het verhaal hoort hij dan wel een manier hoe hij weer thuis bij de andere goden kan komen. En dat is een beetje het verhaal wat wordt verteld, hoe hij dat dan bereikt of niet. Leuk. Ja. Heb je nog meer in je stapeltje? Dan gaan we gelijk even voor die stapel heen. Dat is, want soms hebben mensen dingen klaargelegd en dan is de stream voorbij. En dan denken we, oh ja, je had al strips klaargelegd. Dan zijn we er niet toegekomen. Nou ja, goed. Ik heb stripboeken echt met de paplepel zeg maar binnengekregen. Zowel mijn vader als mijn moeder lazen graag strips. En dan hadden ze die stripbladen zoals Kuifje en Robbedoes en zo. Dus Kuifje, dat was dan zo'n blaadje. En daar moest je het gewoon moest je een week wachten om te zien hoe je favoriete strip verder ging. Dat is, nu kunnen mensen zich dat niet meer voorstellen, dat je een hele week moet wachten op iets. Precies, ja. dat was zo. En ik vond het heerlijk. Ik kon niet wachten tot de nieuwe Kuifje weer binnen was. Dus zo is dat een beetje gegaan. En mijn favoriete strip toen was Torgal. Nu heb ik zoiets van, nu is het meer een beetje sentiment dat ik de serie compleet houd en zo. Het wordt nog steeds goed verkocht. Ja, absoluut, absoluut. Ik denk dat het nu ook wel weer beter gaat, want op een gegeven moment hadden ze allemaal... het leek bijna een comic eigenlijk, met allemaal crossovers en dingen die door elkaar liepen en zo. En dat moet je eigenlijk gewoon niet doen, denk ik. Dat mag je vinden, zeker. ik vind het ook, ik vind het ook lastig bij die Europese strips, als ze dan opeens inderdaad spin-offs gaan doen en dan de Torgal op de middelbare schoolversie en weet ik het allemaal, de kleine Torgal. Of weet ik van wat. Denk ik, hallo, even dimme gasten, weet je wel. Verhaal, punt. Breng dan gewoon 2 albums per jaar uit voor mijn part, maar ga niet van die fucking spin-off shit doen. Maar goed, dat even tezijde, dat is de minnebo, die vindt dat shit. Anyway, heb je nog meer voor leuks te laten zien?
Om nog even verder te gaan in mijn verhaal. De eerste comic in mijn leven, dat was via mijn broertje. We schelen 6 jaar. Hij las Spider-Man. Yeah, goede broer. Ja. En op een bepaald moment stond er dus achterin de Spider-Man, van Junior Press natuurlijk, stond er een verhaal. Dat is nu gebundeld als X-Men, de Asgardian Wars. Ja. Yeah. Zo heb ik het dus niet gelezen. Ik las het in de Spider-Man, maar dankzij American Book Center heb ik toch eventjes een voorbeeldje erbij kunnen halen. Is dat van Arthur Adams? Yes. Ja. Yeah. Hier, moet je kijken. Even kijken hoor. Ja, te gek. Echt gewoon de stoerste storm ever. Ja, ja. Dus, goed. Dus dat was ook inderdaad met Loki is dat. En, heel goed getekend. En een New Mutants zitten erin. Ja, precies. Het is eigenlijk een New Mutants verhaal inderdaad. En mijn zus en ik lazen dat. En we hadden echt zoiets van, dat is gaaf. Je gaat het nog even laten zien. Ja, dat doe ik je even groot beeld weer. Ja, dit is met Iliana. Dat plaatje dat ze zo vastgegrepen wordt. Dat heb ik nog een tijdje geleden op Instagram geplaatst. Om Maaike Hartjes te irriteren. Geweldig. Het probleem is natuurlijk, ze is minderjarig in die strip, maar het is best wel een sexy plaatje hoe ze daar, het is bijna hentai, Marvel hentai. Ja. Toch? Absoluut. Toen ik die dingen vroeger las, was ik zelf ook nog kind, dus dan mag het, vind ik. Ja. toen was die serie afgelopen en bleven we nog wel Spider-Man meelezen met onze broer en zo. Maar ja goed, we waren nog niet echt comics aan het kopen. Dat kwam pas nadat we dit een keer in de winkel zagen liggen. Oh, X-Men. Ja, en dat was dan ook specifiek deze cover dat mijn zus en ik allebei zoiets hadden van, wat is dat dan? Ja, ja. Dat was getekend door Joe Madureira. Heel veel mensen hadden echt zoiets van, gadverdamme, moet die gast dat nou tekenen? Het is veel te manga en weet ik veel wat. Maar wij vonden het gaaf en we zijn het verhaal gaan volgen. Het was een moment waarin Magneto, hij was zijn geheugen kwijt. Hij was ineens helemaal jong en weet ik veel wat, allemaal rare dingen aan de hand. En dat vonden we heel cool. En toen zijn we eigenlijk terug in de tijd gegaan. We zijn echt, weet ik veel. Ik geloof dat we deel 1 voor 50 gulden toen nog of zo hebben gekocht. En, Shit. Ja, echt. We hebben die hele serie hebben we gewoon bij elkaar gespaard. Samen. En uiteindelijk heeft zij toen een abonnement genomen op de X-Mannen. En had ik zoiets van, ja, maar dat is eigenlijk wel jouw serie. Dus dan wil ik eigenlijk mijn centjes wel weer terug. Dus dat heeft ze dan terugbetaald. Maar vandaar dat ik het dus niet kan laten zien, want het staat bij haar. Ja, dat is wel balen. Maar heb je nou niet dan, koop je dan nu Essentials van de X-Men om het in het Engels te hebben bijvoorbeeld? Of koop je nog Epics daarvan? Of doe je dat niet meer? Koop je niet terug, nee, zeg maar? Eigenlijk niet meer, nee. Nee, ik bedoel, ik vond het heel erg leuk. Maar ik vond op een gegeven moment, we rolden er op een goed moment in. Dat er ook gewoon hele goede verhalen werden gemaakt. En zeker ook met teruggaan had je zoiets van, oh wauw, dit is echt gaaf. Maar het gaat echt met pieken en dalen, merkten we. En het is zo belangrijk welk team er op dat moment op zo'n strip zit. En dat is gewoon best wel jammer. En op een bepaald moment hield Junior Press er natuurlijk ook gewoon mee op. Naast X-Man lazen we van alles en nog wat Junior Press allemaal uitgaf. En inderdaad, wat je al in ons vorige gesprekje zei, we schreven brieven. Ja, ja. Dat was eigenlijk mijn volgende vraag. Waarom schreven jullie brieven? Wat het leuke is, ik heb een tijd geleden een hele stapel X-Men gekregen en een paar andere X-series die ik nog niet kende. Ja. En ik denk, is dat dezelfde Melissa die ik ken in die brief? En ik denk, ja, verdomd. Ja. Dus je schreef samen met je zus schreef je die brieven. Waarom zijn jullie brieven gaan sturen toen? We lazen altijd ook die brieven die achterin stonden.
En toen wij begonnen met lezen, werden die brieven nog beantwoord door Ger Apeldoorn. G. Apeldoorn, ja, ja. Ja, precies. En als jouw brief niet gewoon goed in elkaar stak, dan maakte hij je helemaal af. Ja, ging je zeggen dat je tikfouten had en zo, en weet ik het allemaal. Nou ja, het was wel meer op de inhoud gericht. Zo van, als je iets of iemand aan het afbranden was, nou ja, en hij was het er niet mee eens, of je brief was gewoon, echt, ja, klopte van geen kant. Nou ja, dan werd je afgefakkeld. Ja. Ik moest even kijken naar die opmerking van Capelis. De kleine 13, ja, dat lijkt me leuk. En Largo Winds Junior kunnen we nog. Largo Winds in de Luiers kunnen we nog. Wat kun je nog meer bedenken, man? Jezus Christus. Nou, Jezus Christus Junior lijkt me ook leuk. Er is wel een heel gaaf verhaal trouwens. Punk Rock Jesus is van Sean Gordon Murphy. Dan wordt Jezus gekloond. Dan hebben we de kloon van Jezus. Dat wordt een rockster. Dat is echt super. Oh, wow. Maar dat even tezijde. Ga verder. Je schrijft dus allemaal brieven. Heb je al die brieven nog? Of al die comics in ieder geval waar ze in staan? Je zus dan, ja, waarschijnlijk? Ja, nou ja, inderdaad. De X-mannen, die heeft mijn zus allemaal. Maar ik ben op een gegeven moment... Want nou ja, jij kwam dan mijn brieven tegen. Maar ik heb het dus een keer gehad dat ik uit was met vrienden. En ik werd geïntroduceerd aan een andere, nou ja, een vriend van hun. En toen was het echt zo van... Melissa? Ben jij Melissa? Ben jij de Melissa uit die strips? En ik had zoiets van, huh, uit de strips? Hoezo? Ja, uit de Witchblade! En, nee, goed, ik schreef dus inderdaad ook aan de Witchblade. Ja, wat, ja, dus X-Men en Witchblade las je. Wat las je nog meer? Avengers misschien? Of toen nog de Vergelders? Nee, van... ja, het stomme was dat ik eigenlijk van Marvel las ik alleen de X-mannen. En de rest was toch eigenlijk wel gewoon een beetje van Image. Dus ik had Witchblade, Darkness. Mijn zus die had Gen 13. Phantom. Battlechasers kwam er op een gegeven moment bij. En kijk, hoe heet die vampieren serie ook alweer? Nou ja, goed. Van alles en nog wat. Ja. Maar het jammere was, ja, toen had Junior Press het volgens mij al een beetje moeilijk. En ja, het uitkomen van image strips was een beetje onregelmatig. En sommige series stopten sowieso gewoon heel erg snel. Dus dan dacht je van, oh, dit is een gaaf serie! Ja, en toen was het alweer over. Ja. Dus, ja. Is er een bepaald antwoord wat je hebt gekregen op jullie brieven, wat je is bijgebleven? Kijk, de brieven die ik stuurde gingen eigenlijk altijd over de inhoud van de strip natuurlijk. Zeg maar, of dat we het verhaal heel gaaf vonden of juist niet. En dat we de nieuwe tekenaar poep vonden. Of nou ja, weet je wel, dat soort brieven waren het allemaal. Of hoe je dacht dat het plot dan verder zou gaan. Dus dat was eigenlijk, nou ja, om nog even terug te komen op je vorige vraag. Dat was eigenlijk de reden waarom we het leuk vonden om te schrijven. Dat je gewoon met je mede-nerds aan het discussiëren bent hoe het verder gaat of zo. Dus dat was gewoon leuk. De brief die me is bijgebleven, dat was... G. Apeldoorn, die stopte. Dus ik heb nooit brieven aan hem gestuurd. Op het moment dat we dus eindelijk de moed hadden samengeraapt om brieven aan hem te sturen, stopte hij ermee. Ja. En werd het overgenomen door Peter de Bruin. Dat was ook heel erg leuk, want we hebben elkaar ook leren kennen en ook wel afgesproken en zo. Dus leuk contact. Ik heb een keer een brief geschreven, dat ging eigenlijk niet zozeer over de comics, maar meer over de sfeer die er rond comics hing. Weet je wel, mm-hmm. Dat het een beetje nerderig is. En dat ik dat zo jammer vond. Kijk, je hebt nu zo'n serie als Big Bang Theory. Die allemaal een beetje hip heeft gemaakt. Yeah. Maar ja, dat was vroeger niet. Vroeger was je gewoon een sukkel. Ja, zeker. Dat was gewoon een beetje raar met die boekjes van je. En dan ook nog eens een keer als meisje of vrouw dat je daar liep. Weet je, nu is het ook wat algemener. Maar toen mijn zus en ik daar rondliepen.
waren we echt de enige. En dan werden we echt aangekeken van, wat doen jullie hier? Ja. Het was meer een brief daarover. Die ik toen aan Peter de Bruin heb gestuurd. En hij heeft toen besloten om die brief niet te plaatsen. Maar hij had wel zoiets, ja, die brief heeft me wel heel erg geraakt. Dus hij heeft me echt gewoon persoonlijk een brief teruggestuurd. Waarin hij dat zo besprak. En me eigenlijk een beetje, ja, toch een hart onder de riem wilde steken of zo, zoiets. Dus dat is me wel bijgebleven en dat vond ik gewoon heel lief. Ja, maar het stom dat Peter dat niet geplaatst heeft. Als ik hem in de livestream heb een keer, dan ga ik dat toch een keer aan hem vragen. Wat is dat nou voor gelul? Dat vind ik dan weer... Ja, vind ik gewoon een beetje... Nou goed. Hey, was het voor jou dan ook belangrijk, wat je noemde de X-Men en Witchblade, dat zijn, de X-Men wordt de helft van het team, zijn allemaal toffe, stoere vrouwen, waar we net Storm al voorbij zien komen. Nou, die was eerst een godin uit Afrika en toen werd ze opeens Punky Brewster met die hanenkam en gewoon kick-ass. Ook toen ze haar kracht een tijdje te kwijt was, want toen werd ze helemaal, het is gewoon een straatvechter. Ze doet niet onder voor Wolverine eigenlijk, ook niet soms qua valsheid. En dat bedoel ik liefdevol, want ik vind Ororo een heel leuk personage. Dus de X-Men, ja, dat was echt al, het was echt al heel vooruitlopend, want nu zijn ze allemaal van, oh, we hebben een vrouw in de hoofdrol, ze doet stoere dingen. En ik denk, ja, heb je wel eens Claremont's X-Men gelezen, eikel? Dat was toen gewoon heel normaal, dat je de helft van het team, en de leider was ook een vrouw, weet je wel, hoezo? Er was geen glazen plafond in de superheldenwereld, in ieder geval niet bij de mutanten. Dus was dat voor jou ook belangrijk, omdat je dat las? Ik waardeerde het wel. Dat moet ik absoluut toegeven. Maar ik moet zeggen, het was voor mij niet per se vernieuwend. Omdat ik natuurlijk ook al veel eerder Europese strips las. En dan had je bijvoorbeeld strips. Dat stond ook allemaal toen in Weekblad Kuifje. Aria, Pokervrouw. Ik geloof dat het Barbara heette. Het was een meisje wat aan de motocross deed. Dus daar stonden eigenlijk ook allemaal strips in met stoere vrouwen. En het zal ongetwijfeld wel zijn dat mannen dat ook leuk vinden. Zeg maar, zo'n stoere chick die er goed uitziet. Maar mijn zus en ik vonden het ook heel gaaf. Want het is toch zo van, ja, dat zijn allemaal meiden die niet gered hoeven te worden. Nee, zeker. Dat stoere chicks. En ja. over meiden die niet gered hoeven worden. We gaan gooien even Erik Kriek erin. Deze vraag stond al een tijdje van Marvin. Marvin, ik had hem gezien hoor. Of je de balling van Erik Kriek ook hebt gelezen, want die past wel in je voorkeur van strips. Nog niet. Maar goed, dat gaat wel goed komen. Het is een mooi, het is een mooi boek. Maar eigenlijk, elk Kriek boek is een mooi boek. Ook Gutsman. En ik heb laatst een stuk geschreven over zijn Lovecraft boek nog voor de Apple. Ja. En goede vraag, Marvin. Ik wil van het publiek nu eigenlijk weten, want we hebben het al vaker over Junior Press. En ik draag de geschiedenis van Junior Press een warm hart toe. Welke series van Junior Press lazen jullie vroeger en waarom? Laat ik dat ook nog eventjes in de chat zien. En dan wil ik voor jou weten, Melissa. Hoe zou jij het Junior Press gevoel beschrijven? Oei, het Junior Press gevoel. Had je dat überhaupt? Of... wat bedoel je precies? Ik heb een bepaald gevoel bij Junior Press. Yeah. En dat is nu ook vooral een deken voor nostalgie. Een warme deken voor nostalgie. Maar wat er leuk aan Junior Press was, vond ik niet alleen dat er toffe verhalen werden geproduceerd. Van toffe tekenaars, zoals Arthur Adams, die toen nog heel erg net begonnen was eigenlijk, maar al mooi werk maakte. Er waren redactionele pagina's waarbij je erbij betrokken werd. Van, hey, we gaan op de stripdagen met een grote stand en je kunt posters kopen. En binnenkort gaat Spider-Man trouwen, dus dat geven we dan ook uit. Oh nee, het wordt een half jaar later, want weet ik wat, er is iets met de drukker. Hè? En dan die brievenpagina's ook. En dan had je personalities, zoals G. Apeldeeger. Was echt een personality. Ja. En... het grappige is, ik weet niet of ik dat nou nog heb hier. Ik ga een beetje van de hak op de tak, maar vergeef me daarvoor. Even kijken hoor, je bent er nog hè. Ja, ik moet even over de internetkabel heen hier. Het is handig als die niet verbroken wordt. Want, of was dat nou in de andere Apple? Ja, er stond laatst namelijk een Apple. En Ger heeft
Dat is toch die ander. Het is die ander. Ja, maakt niet uit. Okay. Gerdy heeft daar een Varia-pagina. En die had laatst die stream met de stripvlogger gezien die ik had gemaakt. En toen maakte hij zo'n opmerking van... ja, 2 uur lullen over strips in een stream bij Minnebo. Wie wil dat nou niet? Ik denk, oh, wil Ger ook? Wil Ger ook? Zal ik hem even bellen van de week? Ik zou het gewoon doen. Ik denk dat ik Ger ook even ga bellen. Want volgens mij wordt het wel heel leuk om Ger Apeldoorn in de uitzending te hebben. Ja. Wat hij doet, behalve natuurlijk dat hij vroeger Apple of Unipress deed, schrijft hij ook, heeft hij comedies geschreven en doet hij nou Apple en andere dingen. Dus dat is volgens mij wel leuk. Maar het Unipress gevoel is voor mij dus, ja, dat je hoorde erbij en die mensen die waren, bestonden echt, de Anslozen en de Siebesnoers, en het waren een beetje halfgoden, dacht ik in het begin nog, want weet je wel, die zorgden toch voor de boekjes en zo. Dus dat is voor het Unipress gevoel is eigenlijk, voor mij is het, dan ga ik het al invullen, dus eigenlijk wil ik het meer van jou horen, maar voor mij was het dus heel erg tof. Acceptatie, en het was een nieuwe wereld, de hele Marvel wereld dan voor mij, DC las ik wat minder. En het was echt gewoon alsof er een scheur in de realiteit ontstond. En daar stapte je dan doorheen als je zo'n comic las. En dan was je in het Marvel-universum. En daar was het tof. Ja. Oké. Okay. Ja, en zij boden dat. Zij faciliteerden dat, zeg maar. Junior Press. Ik weet nog wel dat de eerste keer dat ik bij de stand stond van Junior Press. En ik sprak met Siebesnoeren. Dat heb ik in mijn boek ook beschreven. Dat had ik net 1 brief in de Spider-Man. Dat ik een superheldenclub wilde beginnen. Oh. En, ben jij Michael Minnebo? Zei Siebesnoeren. Ik denk, Siebesnoeren weet wie ik ben. Nou, dat was echt helemaal grappig. Super tof. Dus, Dus, ik heb dat niet zo sterk. Ik vond het gewoon leuk. Ik was blij dat ze er waren en zo. En ik had op een bepaald moment, wat ik al zei, ik had enigszins contact met Peter de Bruin. En later ook met Olaf Beemer en Tom de Grote gingen we gewoon, met mijn zus, gingen we met z'n vieren, gingen we naar allerlei superheldenfilms en zo. Dus dat was leuk. En de eerste keer dat ik, toen maakte ik kennis met Peter de Bruin, dus wel een leuk verhaal. Dus en ik waren eigenlijk net begonnen met comics lezen. En toen hoorden we dus dat Jim Lee naar de stripdagen zou komen. Dus we hadden zoiets, oh cool, Jim Lee, oh! Maar we hadden geen idee hoe dat allemaal zou gaan. Dus wij gingen echt gewoon, we hadden allebei een tekening voor Jim Lee gemaakt. wij gingen daarheen en we zagen die stand en we hebben een beetje zitten kletsen met Peter de Bruin. Dus we hallo, wij zijn Melissa, ik weet het. Nou ja, goed. En toen was het van, oh, maar heb je ook een ticket? En we hadden zoiets een ticket. Huh? Ja, je had een ticket moeten hebben, want nou kom je niet aan de beurt. Oh, nou ja, goed. Dus wij stonden daar een beetje en Jim Lee aan de lopende wand tekeningetjes maken. En toen hadden we zoiets van, nou ja, god, we hebben gekletst met die, laten we maar weer gaan, want we komen toch niet aan de beurt. En toen, net toen we weg wilden gaan, was het tijd voor Jim Lee om pauze te nemen. Dus toen had ik zoiets van, oh kom, dan gaan we hem snel even onze tekeningen geven. Dus Jim Lee, meneer. En wij hebben hem dus die tekeningen gegeven. En toen had hij zoiets van, oh, maar dit is echt heel gaaf. Dames, dankjewel. Zijn jullie er zometeen nog? En we hadden zoiets van, nou, we wilden eigenlijk nu weggaan. Maar zo, nee, na mijn pauze moeten jullie meteen naar me toe komen. Dan krijgen jullie een tekening. Dus wij wachten. En inderdaad, de eerste tekening die hij maakte was dus inderdaad voor ons. Het was een Roxy uit Gen 13 die over een drol heen springt in de Amsterdamse grachten. Dus het was wel komisch, aangezien we ook uit Amsterdam komen en hij dat niet wist. Maar wat het meest grappige was eigenlijk, was de reacties van de jongens die daar omheen stonden. Want die hebben dus letterlijk geroepen van, oké, what the fuck? Wat hebben die meiden gedaan voor hem dat zij nu een tekening krijgen? Nou ja, goed, dus die zaten al helemaal met hun hoofd ergens in de goot. Somewhere in the gutter, ja. Precies, maar wij hebben gewoon een tekeningetje gemaakt. En als je iets geeft, dan krijg je soms ook iets. En daar was het ons niet om te doen, wil ik wel duidelijk zeggen.
Maar het was wel een hele leuke... Ja, slimme set. Oké, okay, dus bij deze jongens, de Stripfestival Breda gaat dit jaar niet door, maar volgend jaar wel. Als je dus voor Erik Heuvel in de rij staat voor een tekening, neem iets voor de man mee. Als je niet kan tekenen, sokken. Sokken zijn altijd goed. Een taart, niet te veel taarten, daar wordt hij te dik van. Maar neem iets voor die gasten mee. Dat vinden ze leuk. Ze zitten 2 dagen lang te tekenen. Het is echt slavenarbeid. Het is echt, dat moet beter gewoon. Dat is een goed idee. Neem iets leuks voor ze mee. Voor mij heb ik een leuk kaartje met een leuke boodschap. Weet ik voor wat. Is January Jones nog beschikbaar? Of weet ik voor wat. Maakt niet uit wat je erop zet. Lijkt me allemaal goed. John die las Spider-Man, Batman en Sport Billy. dat was inderdaad een animatieserie volgens mij. Johan die we van de week in de uitzending hadden ook. Hey Johan, goed je weer te zien. Alle Spider-Man series, want Spider-Man, ja, de. En X-Men was de wereld in het klein. Iedereen kwam ergens vandaan en het was geen issue onder elkaar. Samen knokken tegen de buitenwereld. Fuck yeah. Kijk, dat is dus, dat zien we graag. Ik vond de X-Men, vind ik eigenlijk sinds Claremont de X-Men niet meer schrijft, hoef ik het niet meer te lezen. Dat is echt, ik weet dat Scott Lobdell ook nog dingen heeft gedaan. Daar heb ik laatst wel wat van gelezen. Vond ik niet onaardig, maar ze klinken toch anders als... Oké, er is een misfan van Sport Billy. Ik kan me niet meer herinneren, die animaties hier. Maar goed, Batman vanaf 89 bij JP Imprint Baldekijn. De 60-serie was elke weekdag op tv en de film van Burton kwam eraan. En ik was erg gefascineerd door de vleermuisman. Ja, dat snap ik. Ik heb daar ook meerdere vlogs over geschreven. En de meeste artikelen die ik heb geschreven op mijn blog betreffende één thema... Naast Spider-Man, daar heb ik het allermeeste over geschreven, maar dat is toch wel Burton's Batman, vrees ik. Dat is toch wel een hele goede... Marvin las eigenlijk Junior Press Spider-Man-reeksen, dus spectaculaire Web en Peter Parker, maar ook de X-Mannen en X-Mannen Special. Maar ook Fantastic Four en Cable en Superhelden en Spider-Man Extra. Ja, zeker. Goede shizzle, Marvin. En de Vergelders, de Spidey en de X-Mannen. Nou, nog niet Witchblade, jongens. Komt een rare middenpoos. Ja, natuurlijk had Junior Press wel van die licenties ook. Dus je had ook Elf, hadden ze een tijdje. En ze hadden de Troetelbeertjes en Mask hebben ze nog uitgegeven. Ja, en Transformers natuurlijk in het Nederlands. Ik weet niet hoe lang dat geduurd heeft, maar dat is allemaal... En ik heb het Weeshuis voor comics en strips. Eigenlijk alleen maar gewoon voor comics eigenlijk. Dus als je nog een doos met Junior Press hebt... die in leuke status, je moet hem kwijt, hou ik me warm aanbevolen. Ook later Generatie X, ja, daar heb ik er wat van gelezen. Volgens mij stond daar ook wel een brief van jou in, Melissa, als ik het goed heb. Infinity Crusade, Infinity Gauntlet en Maximum Carnage. Ja, want dat las je toch ook Generatie X, of niet? Ja, absoluut. Ja, eigenlijk lazen we wel alles, nou niet alles, want bijvoorbeeld Cable niet, dat lazen we niet los. Maar inderdaad, New Mutants... Generation X, X-mannen, ja. Bier vinden ze altijd goed, zegt Daan de tekenaar. Ja, op de stripdagen moet bier. Niet om 's ochtends om 9 uur meteen, want dan gaan die lijntjes van die klare lijn, dat wordt helemaal niks meer dan. Dus je moet wel een beetje alcoholvrij kan natuurlijk. Natuurlijk kan alcoholvrij. Ik zou geen coronabier doen, dat is toch een beetje alsof je iemand iets niet gunt. Of iets, nou goed, never mind. Toewenst. Wat zeg je? Toewenst. Of je iemand... Ja, precies. Ja, dan wil je dat soort dingen wil je niet. Ja, Junior Press had gewoon licenties, John. En die verkochten heel erg goed. Dus er kwam er weer een brief van... kunnen die klote troetelbeertjes er niet uit? Of die fucking Elf? En dan zei Hans Loos van... Ah, die verkoopt beter dan die New Mutants die je zo graag wil hebben. Dus zei ik niet, weet je wel. Goeie oude tijd. Hartstikke gezellig altijd bij Junior Press. Hey, waar moet volgens jou een goede strip aan voldoen? Of uitbestaan? Nou, sowieso natuurlijk een goed verhaal. Maar voor mij, ja, het zal je niet verbazen, is het beeld ook heel erg belangrijk. Want het lukt mij dus niet om een heel goed verhaal te lezen, maar de tekeningen zijn crappy. Andersom, een crappy verhaal wat wel goed getekend is? Ja, dan geniet ik wel van de plaatjes, maar het is het dan toch niet helemaal, natuurlijk. Nee, hè? Het moet wel echt de combinatie zijn. En ik weet dat ik dan heel veel goede strips toch ook heb overgeslagen. Want bijvoorbeeld, ja, Sandman. Dat, ja.
Dat lukte mij dus gewoon niet, omdat ik het zo poep getekend vond. Sommige delen waren echt heel, heel gaaf, want nou ja, goed. Er zitten wel mensen bij die ook bijvoorbeeld de X-mannen hebben getekend. Dan weet je vast wel over wie ik het heb. Chris? Ja, dat zou ik moeten weten. Bachelo natuurlijk. Ik zeg altijd Bachelo, maar het is Bachelo eigenlijk. Chris Bachelo. Ik ben trouwens wel verliefd op zijn stijl. Ik volg het YouTube kanaal van Richard Friend. Die heeft heel veel Chris Bachelo geïnkt. En soms laat hij dan ook wat shit zien. En dan laat hij ook steampunk heb ik gekocht op de laatste Comic-Con, Dutch Comic-Con. Dat vond ik, verhaal vond ik niet zo goed, maar ik vond de tekeningen wel fantastisch. Ja. Dat vind ik echt... dat vind ik echt wel... Ik vind dat Chris Bachalo... En die deed natuurlijk ook Generatie X natuurlijk. Ja, dat vind ik het tofste werk. Zeg maar uit die tijd. Ja. Ja, goede shit. Zeker. Dus, en ik vroeg me ook nog af, hè. We hebben het natuurlijk over een strip gehad. Waar moeten we een goede strip aan uit bestaan? Maar waar moet een goed kunstwerk uit bestaan? In jouw optiek. Wat een gemene vraag. Nee, je kan ook zeggen, wat wil je nou, Minnebo, weet ik veel. Dat is ook een goed antwoord. Ik denk dat het voor iedereen natuurlijk sowieso verschilt. Want er zijn heel veel mensen die vinden dat een kunstwerk niet alleen maar mooi mag zijn. Maar ik ben eigenlijk van mening dat... Want daar word ik natuurlijk wel eens van beschuldigd, dat het werk alleen maar mooi is. En ik heb zoiets... Maar aan de ene kant heb ik zoiets van, ja, maar wat is daar het bezwaar tegen? En aan de andere kant denk ik dat een werk nooit alleen maar mooi is. Want er steekt altijd meer achter. Er is een reden waarom iets iemand aanspreekt. En als iets mooi is, dan wil je het ophangen. Je wil het gebruiken om je wereld mooier te maken. Je wil het aan de muur hangen. Je wil dat het deel uitmaakt van jouw leven. Je maakt er je kamer mooi mee, of wat dan ook. Je maakt er je huis thuis mee. En ik bedoel, dat kan met kunst, dat kan met je meubels, dat kan met alles wat je hebt. Dan maak je je thuis. Dus waarom zou je daar lullig over doen? Dat het niks waard is. Ja. Want ja, als dat... ik jou lekker laat voelen, dan is het toch iets waard. Zou ik zeggen. Ik vind het sowieso raar. Wat is er mis met mooi? Ik bedoel, we hadden vorige livestream hebben we het uitgebreid over Scarlett Johansson gehad. Mm-hmm. Want dat zijn belangrijke onderwerpen om te bespreken op een maandagavond in een livestream. Ja, je kan het ook over het weer hebben. We gaan het liever over Scarlett. En dat onderwerp was niet gepland, maar dat viel gewoon opeens in ons schoot, bij wijze van spreken. Het was nu gewoon ineens, daar is ze weer! Nou, als je het over mooi hebt, denk ik niet aan Erika Terpstra. Dan denk ik aan Scarlett Johansson toch eerder, weet je wel. Of ik denk dan ook niet aan Brie Larson. Want ik denk, die denk ik toch eerder aan Scarlett, als het over superheldinnen gaat, zeg maar. Dus Is er een soort haatcultuur tegen mooi tegenwoordig? heb ik iets gemist? Tja. Ja. We hadden nog een vraag van Hanneke, om eventjes het onderwerp te veranderen. Nee, noem eens een voorbeelden van goede Europese strips. Hanneke, we hebben het alleen maar over comics hier. Oh, rot toch op met die Europese strips. Jezus Christus. Nee hoor, grapje. Dat zijn ook leuke strips. Maar ja, misschien overvalt ze je daar een beetje mee, Melissa. Met wat lees je eigenlijk op dit moment veel? Ja, je hebt net ook al wat laten zien. Die eerste was een Europese strip. Ja. Dus, ik moet toegeven dat ik inderdaad... Vroeger las ik meer echt series. En op een bepaald moment ben ik toch een beetje meer overgestapt naar de graphic novel. Wat dan gewoon hop één verhaal is. En dan is het ook gewoon klaar. Ja. Dat vind ik nu eigenlijk wel fijn. Maar als ik terugkijk van wat ik voornamelijk ook in het verleden heb gekocht en graag lees en nog steeds met verliefde oogjes naar mijn boekenkast kijk, dat ik het fijn vind dat ik het heb, dan is dat eigenlijk wel toch alles van Manara. Comes,
dus niet Gomez, maar Gomez met een C. Die maakt ook prachtig, of maakte, want hij is inmiddels overleden, prachtig zwart-wit werk. Heel sfeervol, heel hele fantasievolle en ook wel een beetje nare verhalen. Even kijken, ik ben fan van... God, hoe heet die nou? Baudouin vind ik een erg mooie... is wederom ook zwart-wit. Je werkt ook van een zwart-wit natuurlijk. Ja, dat is ook zo. Dat is ook zo. Bepaalde verhalen van Prat vind ik ook erg mooi. Precies. Even kijken. Ja, jeugdsentiment had ik Chrisse. Die deed toen ik klein was Naomi. Mm-hmm. En nu, dat is... Eigenlijk lijkt hij heel erg op Amerikaanse striptekenaars. Want dan deed hij een paar strips en dan kapte hij ermee. En dan ging iemand anders verder met zijn strip. En dat vond ik echt bloedirritant. nu heeft hij geloof ik Atalanta. Dat wordt uitgegeven door Sylvester. Maar het is niet per se heel goed of zo. Het is gewoon leuk. Ook als je van Griekse mythologie houdt. Ja, iemand gooit Möbius er nog in. Oh ja, zeker. Zeker. Jean Giraud. Ja. Ik zag laatst bij het beeldverhaal, of laatst, 6 eeuwen geleden voor corona. Toen had ik nog geen baard. En was het nog niet zinnelijk, denk ik. Zo lang geleden is dat alweer. Die persoonlijke verhalen van Möbius. Inside Möbius heet dat in het Engels. Mm. Moet ik dat ook maar eens een keertje gaan kopen, dacht ik. Maar ik weet het niet. Ik weet het niet. Of ik dat nou... Ik vind Möbius wel goed. En ik heb wat blueberries hier ook in de kast staan. En ik heb wat hij met Godorowski heeft gedaan. Hoewel Godorowski is echt... Die pleurt gewoon van alles tegen de muur. Kijken wat er blijft plakken. En ik denk dat ik te weinig wiet rook. Ik rook dus, en ik zuip te weinig om het allemaal goed tot me te kunnen nemen, denk ik. Ja, dat doe ik allemaal niet. En toch kan ik wel erg genieten van de inkal. Ja, de inkal is prachtig, maar het is niet... Maar dat heb ik eigenlijk met Sandman ook, hè. Je had net al de Sandman. Het is inderdaad lastig bij Sandman dat je soms een hele goede tekenaar hebt en dan is het weer wat minder. En het zijn vaak ook Britse tekenaars die toch een andere soort grammatica hebben dan Amerikaanse tekenaars qua strip. Ik kom er vaak... Ik hou van Neil Gaiman. Hij maakt goede boeken, maar ik kom heel vaak niet door een trade Sandman heen. Omdat hij heeft vaak 11 deeltjes nodig, wat ook in... Hij zou heel goed voor Netflix kunnen schrijven, want hij heeft 11 deeltjes. En bij 5 denk ik van, ja, get to the effing point, motherfucker. En het is heel raar om dat te zeggen, want ik vind het wel leuk. En ik heb zijn Dev-serie ook. Hij heeft twee miniseries met Dev gedaan van de... Mm-hmm. Van het zusje van Sandman. Dat is natuurlijk... briljant om daar een hele sexy gothic chick van te maken, dat je denkt van, ja, kom mij ook maar halen. Maar je denkt van, ja, als ze langskomt, dan is het gebeurd. Dus ik weet niet of ik dat nou zou willen. Ja. Maar dat is wel een goede vondst natuurlijk. Dus ik heb heel veel moeite met gamen. En ik had deel 9 volgens mij gekocht, volume 9, een tijd geleden. Die heb ik gewoon niet uitgelezen. Na een tijdje stottert het bij mij. Ze blijven maar lullen en... Ja, dat vind ik wel jammer, want ik denk, ja, het is briljant geschreven, maar ik denk, er zit geen tempo in af en toe. Wat heb jij dat ook als je gamen leest, of heb je dat niet? Ik heb dus voornamelijk last met die tekeningen. Dat als het niet mooi is, dat ik gewoon daar niet doorheen kan kijken. Dat ik echt alleen maar denk van, oh mijn god, wat is dit lelijk. Zet er iemand op die weet hoe die een potlood moet vasthouden, of zo. Nou ja, goed. Ja, precies. Niet zo'n soort Rorschach-test van iemand die gewoon op pagina geniest heeft of weet ik wat. Nee, ik rook überhaupt geen wiet. Ik rook eigenlijk helemaal niks. Ik rook alleen maar mee als ik bij de trein sta te wachten en er zit weer zo'n rookpaal. Ik kwam rokend het geboortekanaal uit met brandend haar. En omdat mijn moeder gewoon, dat was een wandelende schoorsteen vroeger. En ik ben ook, sindsdien ben ik ook gestopt. Ik was er gelijk klaar mee. Dankjewel, Caprelis. Ik heb ook wel van Godorowski. Ik heb van Godorowski ook een paar films gezien. Ik zou hem interviewen toen hij naar Amsterdam kwam een paar jaar geleden op het Imagine Film Festival. Dus ik, Topal, hoe heet dat ding? Goed, een paar van zijn films gekeken. En de nieuwste film was eigenlijk het meest toegankelijke.
En Jodorowsky, je moet er even zin in hebben. Je moet er echt voor gaan zitten. Je moet niet te veel Brinta gegeten hebben, ook die dag. Want dat is een en al verstopping in je hoofd. En toen kwam hij niet, want hij was ziek. Dus ik heb wel wat van zijn films gezien, dus dat was wel goed. En het is wel een interessante maker, vind ik. Maar je moet niet denken, ik wil gewoon even recht toe, recht aan verhaaltje of zo bij dat soort gasten. Nee. En dat vond ik bij de Inkal ook niet. Ik heb de Inkal nog gerecenseerd voor je kerel. Toen bij de ABC deden we recensies voor de site. Ah, oké. Okay. En dan kwam ik één keer in de maand ging ik bij Jitsen langs. En dan zei ik, nou, wat zullen we doen? Ik zei, nou, ik weet niet, ik heb die nog nooit gelezen. Ah, heb je de Inkal nog nooit gelezen? Nou, dat moet dan wel. En dan waren een paar andere comics. En dan deden we een beetje een paar die hij wilde en die ik wilde. En dan ging ik met een leuk stapeltje naar huis. Maar dat doen ze tegenwoordig niet meer. Dus toen heb ik de Inkal inderdaad gelezen. Jeetje. Nou, ik heb, omdat mijn ouders dus allebei strip lazen. Heb ik dat echt al heel jong gelezen. En ook dingen als Manara mocht ik eigenlijk al veel te vroeg lezen. Ja, dat is natuurlijk allemaal erotisch bijna. Ja. Dus, maar wat ik van hem het leukste vind, is eigenlijk gewoon de Bergman-serie. Dan zit er enigszins nog verhaal in. Ja, ik denk, als het naakte mensen zijn die met elkaar neuken, who needs a story? Maar goed, dat even terzijde. dat ben ik dan weer. Hey, ik zit nog met een vraag. En die ga ik wel aan je stellen, maar ik kan me ook voorstellen dat je denkt van, daar heb ik geen antwoord op. Ik heb het idee dat cultuur, en dan heb ik het over kunst, en ook over strip, wordt in Nederland niet zo goed gewaardeerd. Als er bezuinigd wordt, is de cultuursector een van de eerste sectoren die eraan gaat. Daarna het onderwijs en de zorg, want dat hebben we toch allemaal niet nodig, denken ze dan, tot er opeens een pandemie uitbreekt. We hebben toch opeens IC's nodig en mensen die handen aan het bed en al die crap. En al die belangrijke crap, moet ik zeggen, want dat zijn wel heel belangrijke mensen. Dus dat, mijn idee is een beetje, er is weinig respect in Nederland voor cultuur. Ja. Waarom is dat, denk je? Ik denk dat dat gewoon toch komt door wat je meekrijgt als kind. Als je dat niet meekrijgt, dat het belangrijk is. Dat het belangrijk is. Dat je dat ook niet belangrijk vindt. En je zei in ons voorpraatje dat je het niet over politiek wilde hebben. Maar ik denk dat de politiek met een zekere Halbe Zijlstra toen nog aan het roer voor cultuur, dat die ook heel wat kapot heeft gemaakt. En met zijn negatieve verhalen over hoe kunstenaars en creatieven zouden zijn en overal maar misbruik van maken en zo. Nou, dat heeft heel veel stuk gemaakt. Maar ik hoor het van heel veel mensen, ook gewoon illustratoren, dat zij aanzienlijk minder betaald krijgen hier in Nederland dan bijvoorbeeld in het buitenland. En dat Nederlandse tekenaars dus eigenlijk het liefste geen zaken meer willen doen met Nederlandse uitgevers. Ja, dat is wel heftig. Maar zo'n Halbe Zijlstra kan eigenlijk alleen maar dat soort dingen doen omdat het klimaat er al naar is, denk ik. Dat is waar, dat is waar. Dus, en ik ben wel met je eens. En dan heb je ook opeens, kunstenaars moeten eigenlijk ondernemers zijn. En als het zich niet kan bedruipen, dan moet het maar weg. En ik denk, oké, heb je ooit van de opera gehoord, Eikel? Want elke stoel van de opera wordt met €150 gesubsidieerd per voorstelling zo'n beetje. Omdat het anders niet kan. En iemand vraagt, dat is wel een modevraag hebben we vandaag in de uitzending, mensen. Ik heb inderdaad een Ghostbusters t-shirt aan. Die laat ik graag even zien. Die heb ik gekocht in New York in 2009. En hij is vintage. Oftewel, ze hebben hem dan al gemaakt alsof hij oud is en zo. Wat ze hadden niks nieuws meer. Dus dat vond ik eigenlijk wel jammer. Maar goed, het was wel een Ghostbusters shirt. Dus ik denk, yay! Dus bij Midtown. Nee, ik heb niet bij Forbidden Planet in New York heb ik die gekocht. En ik weet het wel, ik was daar met mijn vriendin ook. En ik pak dat shirt zo en ik hou het zo een beetje voor me. En ik vraag aan die verkoper. Het was zo'n millennial van 16 of weet ik veel wat. Ik zeg, staat het een beetje goed? En die gast, die oude lul moet gewoon oprotten. Koop je shirt nou en dan kan ik weer comics lezen, weet je wel. Dus het was, maar wat heb jij voor t-shirt? Ik zal even ook gaan staan. Totoro. Ja, die heb ik laatst gezien. Die staat op Netflix. Die is hartstikke leuk. Ja. Ja, dat heb je goed gezien, Marvin. Kijk, ik heb echt hele opmerkelijke kijkers en zo. Dus dat is goed. Dan doe ik ook gewoon altijd iedere keer dezelfde poster. Want dan raken ze niet te veel afgeleid. Maar inderdaad, het was een Ghibli
Rick van Kampen zegt, hoe kunnen we het probleem oplossen om cultuur weer terug te brengen? Andere politici kiezen, dat zou misschien al helpen. We hebben iedere keer van die kabinetten dat ik denk van, waar halen ze die halve solo vandaan, in godsnaam? Maar ja, dat is kennelijk de enige waar je op kunt kiezen. Ik denk wat jij zegt, in de opvoeding misschien. Ik denk dat je ook goede cultuurlessen op school moet hebben. En heb ik het niet over de... Dat bedoel ik ook hoor. Dat het zeg maar gewoon in... Ja, dat het eigenlijk in de hele maatschappij gewoon aanwezig moet zijn. Dus inderdaad bij het opvoeden, maar dus ook op school. Alles. Maar dan niet zo'n verplichte klote leeslijst die ze dan door een strot gedouwd krijgen. Met Max Havelaar. Ja, begin dan... Dat was wel leuk met mijn leeslijst. Ik heb op een Montessori school gezeten. En dan, daar mocht ik dus ook strips lezen voor mijn leeslijst. Mocht je ook X-mannen lezen? Dat dan weer niet. Maar bijvoorbeeld De Torens van Schemerwoude. Die stond erop van Herman. Ja. En Martin Toonder. Dus dan meer de boeken, zeg maar. Met de drie plaatjes. Dat mocht ook. Dus dat was wel heel leuk. Mijn leraar had echt zoiets van, als het een goed verhaal is en jij weet er een goed verslag van te maken. Ja, maar dat is eigenlijk het belangrijkste, toch? Het gaat om begrijpend lezen en dat je dat kan verwoorden en dat je daar iets mee kan doen, een stuk schrijven of weet ik wat. En Rick, ik ben wel benieuwd hoe jij dat dan ziet, hoe we dat probleem gaan oplossen in de cultuur, want dat vind ik wel een interessante vraag. Ik denk dat je ook inderdaad de kids kan bijbrengen dat wat ze op tv al zien, of op YouTube, of op weet je wel, dat is eigenlijk ook al cultuur. En je hebt kanalen die gaan over van singularen. En je hebt allemaal musea tegenwoordig. Die hebben allemaal leuke dingen over kunst. Dus je kunt het heel erg high culture aanpakken. Maar je kunt ook zeggen, nou, die Spider-Man comic die je leest, die gaat wel over een maatschappelijk onderwerp. Of over weet ik veel wat. En dit, het is allemaal tekenkunst. Dus ik denk dat je op allerlei niveaus kun je mensen al waardering daarvoor geven. Maar ik denk dat je bij de kids nu moet beginnen. Want oude zakken, dat is de oude grijze zakken met dikke sigaren van de Shell en zo. Die kopen af en toe kunst voor aan de muur, want dan hebben ze weer een aftrekpost. Maar dat is dus, natuurlijk was ik binnenste buiten, John. Waar zie je me voor aan? Ik doe alle was hier al in huis, want ik ben het meeste thuis altijd tussen het schrijven door. Ik was al mijn t-shirts op wol en wolwas en binnenste buiten en niet heter dan 30. Want anders krijg ik een naveltruitje. Dat ziet er bij mij niet best uit, kan ik je vertellen. Maar Rick, als je er nog bent, hoe zou jij het probleem, wat stel jij voor om het probleem op te lossen? Weet je wel, heb je nog CKV-lessen en zo op de middelbare school? Dat weet ik eigenlijk niet, want ik ben helemaal out of touch met die wereld. Ja, ik weet eigenlijk ook niet hoe dat tegenwoordig gaat. Want in principe ben ik natuurlijk opgeleid als tekendocent. Ja. Maar hoe dat nu allemaal zit. Want ik ben opgeleid als tekendocent, maar dat hele vak bestaat eigenlijk niet meer. Je bent meer cultuurdocent. Je moet alles kunnen. Je moet alles overbrengen in plaats van dat je alleen tekenen. Ja. Dus ik behoorde tot de laatste lichting die nog op de oude manier is afgestudeerd. Dus mijn opleiding ik al meteen achterhaald zodra ik klaar was. Ja, lekker dan. Tja. Maar wat ik heel erg grappig vind, is dat dan inderdaad er zo gekankerd wordt over cultuur en zo, en dat het allemaal niks waard is. Maar de grap is wel dat, waar hebben we onze uurtjes mee gedood hier zo tijdens de coronacrisis? We waren films aan het kijken, dat is cultuur. TV-series, cultuur, muziek luisteren, cultuur, boekje lezen, cultuur. En zo gaan we maar door. Dus ja, hoe onbelangrijk is dat nou eigenlijk? Ja, nee, absoluut. En dat vond ik wel leuk. Toen zat ik nog... Ik ga binnenkort in Instagram pauze nemen, denk ik, voor een millennium. Maar toen zat ik nog regelmatig op en dan gingen mensen aan het begin van de coronatijd van, oh, ik moet nog gauw over de stripwinkel in, want ik moet boekjes halen of ik moet dit halen. Ik denk, halen? En ik kijk ze om me heen en denk, oh, ik heb echt nog heel veel achterstallig leesonderhoud hier al te doen, weet je wel. Dus ja, ik heb wat dat betreft, ik denk dat bij jou ook zo is. Dat je gewoon vaak boeken koopt en dat je denkt van, oh ja, wat die wil je lezen en dan kom je er niet aan toe of zo. En dan die stapel wordt dan, of heb je dat niet? Dat is helaas wel waar, ja. Dus ik heb ook
genoeg te lezen en te doen. Maar ik heb me sowieso tijdens de hele crisis niet verveeld. Omdat ik... dat is ook weer zo'n grappig dingetje. Ik werk dan bij Van Beek Art Supplies. Bij de, op de... kom ik niet op het woord. Jezus, Melissa. Maakt niet uit, het is laat. Het is laat, je hebt geen bier. Ik zit ook kwart voor negen. Kwart voor negen. Tijd voor oude mensen. Nou ja, goed. Maar in ieder geval... het is dus druk daar. Omdat mensen zijn massaal aan het schilderen en aan het doen. En nou ja, dus we hebben dubbele shifts nu om alle orders te kunnen verwerken. Het is echt compleet idioot. Dus ik heb me absoluut niet verveeld. Nee, dat snap ik. Dat is wel fijn ook alweer. Ja, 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 absoluut. Absoluut, want ik weet dat heel veel mensen gewoon ja, hun baan kwijt zijn. Of dat ze in ieder geval veel minder verdienen als zelfstandigen, et cetera. Dus ik ben heel erg blij dat het ja, bij ons wel goed gaat. Dus... Ja, zeker. Nou, dat vind ik wel een mooie om af te ronden. Ik wil iedereen bedanken voor het kijken naar deze livestream. We hebben aanstaande maandag weer vaste prik om 19:30 weer een livestream. Maar de gast die daar is, dat hou ik nog eventjes geheim. Want dat weet ik zelf ook nog niet. Ik heb namelijk wel een lijstje met gasten. En ik heb één gast gezegd van, ah, kom nou gezellig in de livestream. Ja, ik moet er nog even over nadenken. Dus ik weet niet hoe lang dat denken duurt. Die ga ik zo meteen nog even bellen. Wat zeg je? Zoiets als ik. Zoiets als jij, ja precies. Maar uiteindelijk weet je er wel. Nou, we nemen Rick nog even mee als laatste opmerking. Oh, er komen opeens allemaal nog opeens chats naar binnen. Dat is altijd zo grappig. Wat wil je afronden? Als je kijkt naar de stripwereld. Veel jongere kinderen kijken naar anime en Netflix-serie. Denk dat de scholen hier meer op in kunnen spelen. Denk aan de Marvel-films en zo. Maar je kan het striptekenen ook populairder maken. Nederland heeft veel goede striptekenaars. Absoluut. Laat hun werk zien in plaats van dat ze een kunstproject moeten doen. Niet verkeerd, maar... spreekt ze niet aan. Absoluut. Ik vond het ook heel gezellig. Dus aanstaande maandag zijn we er weer. Like en subscribe. En check Melissa's Instagram. Die gaan we nog eventjes dan naar kijken. Dat is ook... Oh, wacht. Dan moet ik eerst... God, opa. Zo doen we dat. Dus kijk. Dit is haar URL. Melissa_Holly_art. Kan niet missen. Voor en volg haar. En koop wat leuks. Als je wat leuks ziet. Melissa, ik vond het heel gezellig dat je in de uitzending was. Ik ook. Zeg tegen Jitse dat hij binnenkort aan de beurt is. Tenzij hij niet wil natuurlijk. Maar als ik het heb gedaan, moet hij ook, hè? Vind ik ook. Menno, ik begin om 19:30, gast. Gewoon. Stop Dylan wat vroeger in bed of ga gezellig met z'n tweeën kijken. En Rick, dankjewel voor je leuke vragen ook. Jongens, dank jullie wel. Hou je safe. Blijf strips lezen en maken als je dat doet. En ga gewoon hele toffe films kijken en series. Tot later.